vol. Precies. Ja, goed zo. Kijk, dat zit aan elkaar. En dan kan je rustig worden. Stap, 2, 3. Stap, bovenin, bovenin, bovenin. Ja, maar dan zakt alle energie, die zakt de grond in. Juist, doe nog een keer. Naar boven, van je hand af. Goed. Energie halen en niet meteen die volte op. Maar die is niet van jou, dat doet ze zelf. Oh ja. Goed zo. En in stap. Bovenin, van je af. Goed zo. En in draf. 2, 3. Rechtop. Kijk naar voren. Goeie been. Aan de wand. Aan de wand. Ja, daar. Goed zo. En in stap. Bovenin. Luchten. Bovenin. Ja, daar. En in draf. Dat was een overgang. Goed zo. En in stap. Bovenin. Bovenin. Voor omhoog. Voor omhoog. Daar. Goed zo. En in draf. Goeie been. Bovenin. Bovenin. Daar. Goed, dat is bovenin. Precies. En dan Claudia Bles. Juist, zo let bij elkaar laten. Ik hoorde haar hijgen. En in stap. Bovenin. Daar. Ze wordt helemaal afgemat. Ja. Want wat ik voel in die overgang is, kijk, is dat je overgaan in draf. Nee. Oh, we gaan erop. Ja. Juist. Goed zo. Als jij ook je hulp een beetje naar beneden geeft, dan eindig je op beneden. Hè? Ja. Ja, dat is heel belangrijk. Goed zo. En in draf. Dat is een overgang. Voel je nou dat hij eerst achter begint te draven in plaats van